Goedenavond beste kijkers en welkom hier voor de Sint-Antoniuskerk in Heist aan Zee. De zee is recht voor mij daar aan de andere kant van de boulevard en hier in deze kerk gaan wij het prachtige Lonkenorgel uit 1967 bespelen. Met een prachtig stuk Franse muziek aan het einde. Jan, ga jij ook nog wat doen? Jazeker, want ik heb hier een afspraak, Tim, met iemand die is 93 jaar en dat is de emeritus pastoor van deze parochie. En ik kijk er naar uit. Nou, ik ook. Dan kunnen we het beste maar aan beginnen, denk ik. Gaan we doen. Ja, we zijn hier aangeland in de prachtige kerk in Knokke-Heist. En tegenover mij zit iemand en die gaat zich nu aan de kijkers en aan mij voorstellen. Met wie heb ik het genoegen? Ik heet Arnold van de Sompelen. Ik ben hier 17 jaar en een half pastoor geweest. Ik ben ook al even lang, bijna 18 jaar, op pensioen, op emeritaat. Oké, en mag ik dan vragen wat uw leeftijd is? Ik voel mij als iemand van 39. Maar? Om eerlijk te zijn, de 93 voorbij. Ik ben eerst 4 jaar leraar geweest, Latijn en Grieks in het college van Veurne. En daarna 4 parochies gedaan. 13 jaar in Roeselare, in Torhout, bij Torhout en Aardrijke. Dat was mijn eerste liefde, 13 jaar. Dan overgeplaatst naar Roeselare bij de Deken Oost, waar ik 2 kapellen had, 2 wijkkapellen, Sint-Lutgard en ook de Ruiter. Daarna 7 jaar in Oostende en dan 18 jaar hier in Heist, van 1988 tot 2006 en daarna op rust. Kunt u iets toelichten over de historie van dit prachtige kerkgebouw? De kerk zal over 1,5 jaar 150 jaar oud zijn. En dat zal gevierd worden. Ze is 50 meter lang, tussen de pilaren 10 meter breed, 14 hoog. En alles wijst in de neogotische kerk naar het licht, naar boven. Het licht komt van boven. En de toren meet nu nog 44 en wat centimeters, 44 meter. En was tot vorig jaar het hoogste punt van Heist. Alles wijst hier in de kerk bijna op het vissersdorp van Weleer. We hebben dus die glasramen van Petrus op zee, stille van de storm, de visvangst. En dan Petrus die op water loopt en dreigt te zinken. En dan ook, ja, het andere beeld voor de vissers is dan de Stella Maris, moeder der zee. Met dus bovenaan vooraan de Stella Matutina, hoog in het koor. En aan de zijbeuk, hier aan de noordkant, hebben we een hele beuk die dus een eerbetoon is, een hulde aan de visserij, de zeevisserij van Heist. Nou meneer pastoor, u bent nou 93 jaar, u bent als priesterstudent begonnen. Kunt u even een indruk geven hoe dat u terugkijkt op dit interessante leven? Wel, heel dankbaar natuurlijk, ja. Ik heb mijn leven ook op pensioen, nog voor ten dienste gesteld van de kerk. Maar ik ben zo iemand, ik heb gezegd, mijn identiteit ligt op de ploeg. Ik heb vooral gewerkt. Misschien meer met mijn handen, ook buiten de kerk. En nu, sinds ik op pensioen ben, heb ik de idee, we niet alleen kerk zijn in de kerk, dat is maar 1 uurtje per week voor de mensen. En heel de week zijn we dan buiten de kerk. En daar ook moeten we kerk zijn. Niet voor te preken, maar erbij zijn. Is het voor te kaarten, is het voor te wandelen, is het voor te zingen, is het voor wat dat de mensen doen. Ja. Dat trachten bij te zijn. En voor de zieken en de bejaarden, ja. En ik hou vooral contact nu niet meer met mijn huisbezoeken, maar met
Ik heb elke maand zo 15 meer verjaardagen van al mijn medewerkers, ook een beetje van vroeger, die ik bedenk met een eigen gemaakte verjaardagskaart. Nou, meneer pastoor, hartelijk dank voor deze uiteenzetting. Niet alleen over de kerk, over de historie, maar ook een aantal dingen over uzelf. Dank u wel dat wij hier mochten zijn. Welkom hier op de orgelbank van het Lonkeorgel hier in de kerk in Heist aan Zee. En ik ga u wederom door middel van een korte demonstratie door het orgel heen leiden. Nou, op het bovenwerk hebben we, zoals eigenlijk op alle orgels, gewoon een fluitenkoor. Dus in 8 voets gedekt, samen met 1 roerfluit. Prachtig. En qua dispositie zou men misschien zeggen dat dit een neobarok orgel betreft. Maar het klinkt eigenlijk best wel romantisch. Het is gewoon die typische Belgische orgelbouw, zoals men die heel veel vindt. Dan hebben we een terts en een kleine kwint van die hele hoge mutaties, zodat ik het in Hengsdijk ook over heb gehad. Een cymbal, een hele hoge vulstem, net als een mixtuur eigenlijk. En dan 1 tongwerk, 1 kromhoorn. Een soort mini-trompet eigenlijk. Nou, dan op het hoofdwerk hebben we een volwaardige trompet. Ook weer een 4-sterke mixtuur. In dit geval heet hij een vulwerk. Een octaaf 2 voet, dat is gewoon een prestant 2 voet. Octaaf 4 voet, prestant 8 voet. En wederom ook weer een fluitenkoor met ook een nazart. Maar alle 8 voetjes bij elkaar klinken hier ook prachtig. Dus we pakken gewoon wat 8 voeten, net zoals een Zierikzee. En ik zet er een paar 16 voetjes en 8 voetjes onder op het pedaal. Nou, dan kan ik hier op de pedalen, met de toe pistons, zoals de Britten dat zo mooi noemen, kan ik enkele dingen doen die ik ook hierboven kan doen. Maar natuurlijk, omdat ik mijn handen vol heb tijdens het spelen, kan ik het hier met mijn voeten doen. Dus ik kan het V+1 voetwerk, zo noemen ze in Vlaanderen het pedaal, naar het eerste klavier, voetwerk naar het tweede klavier en klavierkoppel zo indrukken. Dan krijg ik een prachtig geluid met 8 voetjes. Nou, voor de rest hebben we een redelijk uitgebreid pedaal hier. We hebben zo ook een fagot die natuurlijk een volledig plenum heel mooi ondersteunt. Het volorgel klinkt zo. En voor de eerste keer in de serie gaat u vandaag een stuk muziek horen wat geschreven is in Frankrijk in de jaren 60 van de vorige eeuw door Maurice Duruflé. Het is de Fugue sur le fin de Carillon de Heure de Cathédrale de Soissons. Het begint al luid, maar het wordt nog luider en aan het eind zult u het volledige orgel horen. Ieder register op iedere divisie. Ik hoop dat u ervan zult genieten.
Nou Jan, dat was dan weer een geslaagde aflevering, denk ik. En ik hoop dan ook dat hij van een mooi stukje Franse muziek heeft kunnen genieten. Het is misschien niet iedereen's stijl, maar de mijne in elk geval wel. Nou Jan, wat vond jij daarvan? Nou, ik vond het orgelspel prachtig. Maar wat ik ook heel bijzonder vond, dat was het interview met de emeritus pastoor van 93 jaar. En oude tijden, er leven weer, Tim. Nou, dat is er nog een flink eindje van voordat ik geboren was, denk ik. Maar in ieder geval, dan rest ons nog om de kijkers een prettige avond toe te wensen. We hopen dat u van deze aflevering genoten heeft en dat u ook van de volgende afleveringen van de serie zult genieten. Fijne avond nog. En tot de volgende keer.